Hi, ik ben Marloes van Stichting Golden Cage en ik heb een probleem. En ik weet zeker dat heel veel jongeren dit probleem zullen herkennen. Ik wil namelijk super goede dingen doen voor het milieu. Maar ja, waar begin je? Ik bedoel, de lijst van wat je niet mag eten of niet mag doen wordt echt alsmaar langer. En ja, ik bedoel, laatst nog, hè? Toen bestelde ik dus een broodje kaas in plaats van ham, om vervolgens online te lezen dat zuivel ook slecht is voor het milieu. En die andere keer, toen was ik lekker op vakantie. En toen was ik aan het genieten, hoor ik in één keer overal om me heen hoe schadelijk het is om te vliegen. Ja, en dat is natuurlijk allemaal super erg, maar tegelijkertijd, ik ben ook maar gewoon Marloes. Ik bedoel, wat kan ik nou doen wat toch een positieve bijdrage levert aan het grote geheel, maar wat wel past binnen mijn kaders? Nou, daar gaat ons nieuwe programma Clean It Up over. Want net als tijdens de coronacrisis is het aan ons allemaal, maar vooral de jongeren, om samen sterk te staan en dit te fixen voor later. Nou, dat doen we door middel van een interactieve klassenvoorstelling en workshops in kleine groepen, waarin we gewoon spelende wijzes gaan kijken naar al die dingen die er eigenlijk verwacht worden van jou en van mij en van iedereen. Want weet je, we kunnen niet alle lasten in ons eentje dragen. Maar ik weet zeker dat als we het samen doen, dat we een heel stuk verder komen. Dus wat nou als we afspreken dat we allemaal één keer in de week één actie doen die goed is voor de wereld om ons heen? Wat die actie is? Daar gaan we mee aan de slag tijdens het programma. Ik weet zeker dat we dit samen kunnen doen. Zie ik je snel? Wat doe jij? Wildlife Natural!